welcome. This is the energy vibration lezing voor de Stier, Sun, Moon en Rising Sign. Gelukkige nieuwjaar tot iedereen. Ik moet best wel zeggen bedankt voor de steun en bedankt voor de terugkomst voor alle de mensen die is zo lang bij ons gebleven. And welcome to all newcomers. This year 2020 for you, jullie Stiermensen, is een krachtige year. Is een year waar je haal en maken een einde naar deceptive mensen en je vijand, oké? Dus wat gebeurt is dat voor jullie Stiermensen in this year, je heeft die energie van de toren. En de energie van de toren zie je, deze zijn je vijanden. Nou kom je achter en je ziet je vijanden. En het is een year waar je maakt gewoon weg. Je haalt gewoon weg de deceptiveness en de mensen dat zit je tegen te werken in this year 2020. De energie van de year is de energie of the Olga Princess and the Omega. So the energy from the year is the circle of the Fool. That is the energy of the Omega. The source of all things. Coming up met zijn feminine counterpart, the Hoge Princess. The Hoge Princess is the feminine counterpart. So you have the Omega and you have the feminine counterpart van de Hoge Princess hier. En zij gaat je helpen in this year om achter te komen wie je vijandschap zijn. En haal ze weg uit je leven. We gaan even verder en we gaan even kijken. We hebben de dieren energy is de energie van de rat. Oké? En de energie van de scorpion in de omgekeerd. Nou, wat gebeurt hier is de energie van de rat. Je weet het, de energie van de rat is een neerneuken. Oké? Is kleine dingen dat mensen pak op. En weet je, laat los van deze energie in this year. De energie van de scorpion energie in reverse is die energie waar mensen wil gewoon back on mensen. En this is the twee energie dat jullie hebben mee te werken en te creëren positive issues and bring issues and situatie to a positive alignment van energies, okay? Het is de year waar je laat kleine neernoke dingen achter jou en een positive alignment of energy voor de toekomst, okay? Nou, we gaan even kijken. De energie en de number voor jullie is 2 en 6. 2 en 6. Whatever the situation is, 2 en 6 is je energy vibration. Nou, we gaan even kijken. Je beste maand is januari, april, juli, juni en juli. De laatste 3 maanden van het jaar is een beetje, maar je beste maand en je gelukkigste maand, het is de maand of juli. We gaan even bekijken. En hier, succes. Als je bent in het buitenland, succes. Je krijgt een nieuw offer vanuit de buitenland. So succes met je zaak. Succes als je werkt in het buitenland. Succes als je hebt een nieuw offer dat gaat binnenkrijgen vanuit het buitenland. Positive alignment of new successful endeavor and successful situation. Positive new offer. Je voelt je goed in januari. Januari, je start a new bond. Je wordt successful hierom. And this is a positive alignment van energy. Whatever the issue is success with business. Success met zakelijke dingen. Omdat het heeft mee te maken met werk en dat soort of ding in het buitenland. En dit wordt je successful. Ook je energy, je voelt je goed over jezelf. In de maand of February komt een einde naar secrets, oké? Geheim. Daar is, je komt
een eind te alle geheim. Maar je moet er echt pas op, omdat je wordt succesvol over is je in een situatie, maar je creëert wat vijand. En in this year ga je echt de vijand en de mensen dat heb je geblokkeerd tot een eind gaan brengen. Dus ik zie dat sommige van jullie kijk je terug van wekens door je bent succesvol, creëer je vijandschap. Dus kijk je terug om in de maand van februari. February is de energie van de ogen prinses. Dat is de energie van de 2020. En dit is de energie van de feminine. Heel veel van jullie, vrouw, je intuïtie wordt ogen in de maand van februari. Als we bekijken de maand van maart, daar is geheim. Deze geheim komt vanuit het vorige leven. Geheim over het verleden komt boven water. Je krijgt wat om te horen, wat mensen hebben over jou om te zeggen. Dus hou vast. Maar opeens, want dit is de water energy en dit is de energie van de moon. Als je bent een clairvoyant of zo, de maand van maart is zo krachtig voor jou. En je gaat even connecten met je vorige levens. En je krijgt positieve informatie. Je krijgt informatie dat was is zoiets als een DNA-activatie, waar informatie komt even boven water. En dit is best wel goed. Dus maart is zeer positief voor jullie stiermensen. In de maand of april, als ik heb gezegd, geluk. Oké, geluk, sommige van jullie worden uitgestrest. Maar het is een geluksmaand voor jullie, de maand van april. Geluk over een deceptive situatie dat is gespeeld. Geluk waar je komt achter dat iemand probeert, je krijgt hulp om je fortune terug te krijgen. Geluk is zoiets als iemand wil je geluk van je afpakken, maar je krijgt mensen je helpen om de geluk terug in balance om te brengen. Is zoiets als sommige van jullie gaat echt als je koopt de loterij, je kan even winnen in de maand van april. Oké? En ik zie dat sommige van jullie komen achter dat iemand probeert je geluk af te pakken, maar je krijgt hulp om dit terug te krijgen. This is a positive energy. Het is de maand van geluk en het is april voor jullie. Sorry dames en heren. Ik moet even drinken. Cola. Als we gaan even verder. Je krijgt succes met een nieuwe liefde. Dit is positief. Onverwacht krijgen jullie connectie met een oude liefde. Uiteens. En deze persoon is een nieuwe liefde dat gaat in je leven komen. En deze persoon gaat succes aan jou brengen. Dat is zeer positief, zeer krachtig. Vanwege doordat de beoordeling dat komt in is een zeer succesvol beoordeling van iemand of mensen die echt van je houden. Positief terugkoppeling, positief beoordeling van mensen die kennen je en mensen die houden van jou. En je wordt succesvol uitkomen over een situatie waar je krijgt best wel positieve beoordeling. En dit is goed. Super, super positief beoordeling. En dit is goed. Nieuwe liefde komt in je leven in de maand van mei op je verjaardagmaand. Je krijgt soms je winsten en je droom in vervullen. Jullie stiermensen. Prachtig. Als we kijken de maand van juni. Ik zie heel veel van jullie dames. Wordt geconnect met de oude liefde. Je tweeling, je zielverwant, maar je wordt getrouwd. Dus sommige van jullie dames worden getrouwd. En sommige van jullie komen in aanraking met je tweeling. Je zielverwant of je tweeling. Oké, dus
that is the energy that is here in the month of juni. En dit is krachtig. Het is zeer krachtig. Ik zie dat juni, de maand van juni, is waar de liefde komt uit voor jullie. Als je heeft lid geworden bij mij, kan je de extended lezing ook zien. Oké? Positive alignment van energy. Liefde is in de maand van juni. En nog een zeer positieve maand. Als we gaan even kijken in de maand van in de maand van juli is er nog een krachtige maand. Het is je geluksmaand, de maand van juli. Voor jullie stiermensen. Ik zie je overkomen een issue met de family. Whatever the issue, de situatie dat was met de family. Ik zie dat jullie overkomt deze situatie. Je krijgt geluk vanuit een organisatie, institutie. Dus als de kinderen waren ziek en naar de ziekenhuis gegaan. Ik zie dat ze worden echt behandeld, positief behandeling. Ik zie dat mensen succes in je zaken. Als je bent een zakenperson. Positieve succes komt uit met een issue met family. Kunnen legal issues en dat soort dingen. Maar ik zie als je hebt een zaak ook. Ik zie positive alignment van energy. Als je bent connect met een organisatie. Je hebt een ogen opgeleide positie in een organisatie. Ik zie krachtige energy komt uit voor jullie. Dus in de maand van juli is je geluksmaand voor de year 2020. Als we gaan even verder, we'll kijken de maand van augustus. De maand van augustus is de eind van werk voor sommigen van jullie. Ik zie dat je communiceert, dus dat je wordt niet weggestuurd, maar je communiceert dat je wil een nieuwe start ergens anders. Ik zie sommige van jullie, deze cycle is beëindigd op je werk en jij krijgt de blik over je kiest voor om dit te gebeuren, oké? Ik zie dat sommige van jullie gaat gewoon voor jezelf gaan beginnen. Een cycle is over, maar ik zie dat is zoiets als jullie communiceren dat ja, ik ga weg, ik heb een aan de bank krijgen en dat soort dingen. Dus je krijgt nieuws over een eind of een cycle met werk of een eind van een cycle met een collega van wekens door een collega heeft iets gedaan of zo. Dus dat soort situatie komt op in de maand of Augustus. Now, as we bekijken September. September is the energy van the ego. Now, in the month of September, there is some deceptive situatie van outside forces, negative forces. En ik ken voor sommige van jullie dat je gebruikt je ego. En door je ego, ik zie, so it says the cloud over it. Dus whatever the issue is on the situatie. So it says the ego wordt wegge. Je laat de ego weg of je haalt de ego-based mensen en situaties uit je leven in the month of September. En this is good omdat je brengt met die energie van de toren, haal je negative forces en dingen uit je leven eens en voor altijd. En dat is positief. As we gaan naar de maand van oktober, daar is, je gaat jezelf, je neemt tijd. Sommige van jullie gaat even spiritual weg gaan opzoeken. Misschien ga je spiritual zaak gaan opzetten. Maar ik zie dat je neemt iets in de hand en je staat stevig. En je wil een ander nieuw spiritual ding gaan opzetten voor jezelf. Waar je neemt yoga, of je gaat naar de yoga klas, of je gaat om met zelfgenezen. Dus misschien je gaat op zoek naar iemand dat kan je dat balance even geven. Of jij zelf begint een zaak om dat. Er is een issue met een uitzende situatie. En op de werkvloer, ik zie jullie staan stevig in je schoenen in de maand van oktober. En dit is best wel positief.
Dat is een water energy. Ik vind de laatste 3 maanden van de jaar voor jullie stier is niet zo krachtig. Nou, in de maand van november, je ziet de waarheid. Ik zie dat sommigen van jullie besloten om een nieuwe organisatie, een nieuwe start in je leven. Ik zie je krijgt nieuws. Je ziet een situatie voor wat het is. Je krijgt nieuws dat je krijgt een nieuwe start. Dus uiteens krijg je nieuws dat je krijgt een nieuwe start, whatever the issue en de situatie was. Wat je ziet niet dadelijk. Ik denk dat je gaat even kiezen om je haalt de sluis vanaf je ogen en besluit een nieuwe stad te gaan opzoeken en je krijgt dat nieuwe stad. Dat is de enige luxe energy dat je krijgt in this year, is in de month of November. Dus heel veel mensen altijd veranderen van zaken in de month of November, December. Maar in november, jullie stier krijgt een nieuwe stad. December is the eind en december is de einde van een situatie waar sommige van jullie was gepest of that sort of a thing. Of sommige van jullie hadden issue en je laat het achter jou. En je dacht, en voor jou, it is so it says, hey, ik ben zo blij dat ik heb alle deze situaties in mijn leven kunnen afsluiten. Whatever the issues, de situatie dat is gespeeld. Ik zie dat jullie hebben gekozen om een situatie achter jou om te verlaten. Ik zie sommige van jullie gaat relocatie in december. Sommige van jullie krijgen een nieuwe auto in december. Sommige van jullie besloten te gaan reizen in december. Dus misschien je heb je studie afgehaald en dat soort van dingen. Je gaat reizen en dat soort van dingen. Maar wat ik krijg is dat het is meer van je maakt een transition. Dus is een nieuwe auto. This come up as a new auto. This come up as it come up as a new auto, but it comes up as relocatie waar je gaat verhuizen. Je gaat even op een reis. En dit is best wel goed, omdat je komt op de weg met positieve dingen. En dit is zeer positief. De situatie dat speelt tegen jullie is nu over. En jij bent zoiets als, wauw. Nou, ik ben blij. Ik zie wat ik heb bereikt in dit jaar. Ik ben blij om een nieuwe start te gaan. Op weg naar een nieuwe start. En dit is goed. De succes. Je bent succesvol, triumphant, overcome bepaalde issue en situatie in je leven. En het is zeer positief, jullie stiermensen. Vanwege door dat alignment of energy in this year bring you out of negative situatie en de negative forces van dat have je leven ook geblokkeerd. En nu je bent opnieuw naar een nieuwe start. Nou, we hebben de energy van attachment. Sommige van jullie gaat trouwen, sommige van jullie gaat echt connect, sommige van jullie gaat netwerken. Maar ik zie attachment kom op waar. Dat is altijd, je gaat samenwonen, je gaat samen met anderen op pad, je gaat netwerken, je gaat een nieuwe zaak opzetten, dat soort van dingen. Dus ik zie dat sommige van jullie gaat je zelf attach naar mensen, maar niet vergeten, geen kleine naardigheid, dingen, gewoon voluit, eerlijk op een recht met de mensen. Balance is hier. En balance komt 2 keer op. Dus ik zie dat sommige van jullie genezen situatie in dit jaar. En balance out de situatie. Dat heb je teken gehouden en teken gespeeld in een zeer lange tijd. En nu eindelijk zie je de waarheid komt boven water over some deceptive situatie waar je hebt gekozen om deze issue en situatie gewoon te balanceren. Laat het achter jou en je gaat vooruit in je leven. En dit is zeer, zeer goed. De laatste energie dat je heeft is die energie van Atlantis, is Archangel Aniel. This is the energy that come up of the full moon. Whatever the issue, de situatie dat is gespeeld. Ik zie
positive alignment van energie, omdat je balanceert heel veel issue en situatie. En om dat te doen, het is een positive tijd in this year om innerlijke balance te zoeken, maar ook balance tussen je ouders, je family, issues en situatie op de workvloer met andere mensen, vriendschap en dat soort van dingen. Ga je in this year even balance out. Dames en heren, ik vraag jullie aandacht om deze video om even te delen. Zodra andere mensen kunnen best wel zien de BRICS voor 2020. Ik ga het even zeggen. Namaste. Tot volgende keer. Ik zie jullie bij de derde kwartaallezing.